Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert, de eerste aflevering van Ien op Ien. Elke weekje ging ik met een artiest in de studio zitten. Bij mij zit ik nog een podcast en een podcast van. En mijn Mariendoel. We willen even praten over een plaat of een bepaald project. En we nemen de tijd even. Joert, Pieter Wilkes, vindt het echt ontzettend leuk. Pieter, dat is toen de eerste best. Welkom. Dank u wel. Aanleiding is natuurlijk die nieuwste album, De Leids in de Phoenix. Ik geef wijdwijdig over praten. En gelukkig heb ik wat roemte om er een aantal nummers van te spelen. Eerst maar even naar Duiven. Daar had inmiddels de presentatie gehoord. Bestond Stream West. Hoe heeft hij dat bevallen? Nou, op zichzelf goed. Ja. Je probeert uit te vinden wat kan al. Hè? Wat is wel mogelijk. Ja, dan kom je op zo'n... je wil het toch op een of andere manier presenteren. Een plaat met aandacht hebben. Ja, want ik bedoel, als je niet weet dat het een nieuwe plaat is, daar heeft ik niks aan. Dus, en als dat dan door het dan goed. Dus ja, wij dachten een livestream, dat is misschien wel de beste oplossing. Nou ja, en dat wie toch wel heel aardig, hè, om weer even te spelen met elkaar als bandje. Zonder publiek, maar toch, dan spelen ze meer met elkaar, voor elkaar. Ja, dan merk je dan elke keer wel dat ze het heel fijn vonden om er even los te kunnen. Weer een prachtige locatie. Ja, geweldig. Nou ja, de Omroep Friesland heeft het opgenomen. Nou, dat weer volgens mij gewoon fantastisch. Hij is heel goed in. Heel mooi in beeld gebracht. En de harmonie heeft natuurlijk dus heel mooi omgekleid in verband met corona. En dus het is vrij uniek. Dus het is het wie nou of nooit. You did it, om het maar eens op zo goed vast te zetten. Hartstikke mooi. Hast intussen een aantal albums op die namen te staan. De Leids in de Phoenix. Nou, hij is nog wel een paar weken man clear. Past hij nou ook nog steeds in het logische vervolg van Wastel Dien? Is het een logische Pieter Wilkes plaat? Vind ik gevoel? Van nou ja, deze stap moest ik zetten of niet? Ja, dat is altijd wat lastig om daar een antwoord op te geven. Ik denk het wel, ja. De laatste CD wie alweer van 2015, dus Lippende Sterren. En dat wie een CD, daar zit eigenlijk wat een thema zit er aan vast. Ik wat vrij serieuze versjes eigenlijk. Dus ja, en ik hier genoeg materiaal wil lezen. Ik probeer wel elke keer wat nieuws uit te brengen. Of een singeltje, of een clipje, of zoiets. Maar ik vond het nou wel zo sterk gewoon weer tijd worden voor een volslagen album. Ja. Is het in dat opzicht een verzameling dus van een aantal versjes die als kreun hier? Of ben je er echt voor dit album maar gewoon zitten gaan? Ja, ben ik wel zitten gaan voor dit album. Ik heb bijvoorbeeld nummers aanpast waar bijvoorbeeld de Peerse Krokodil heb ik 3 nieuwe coupletten gekreun en de oude coupletten heb ik voordien. Ja. Een beetje meer up-to-date, zeg maar, zou je maken. En nieuwe nummers die ik dan nooit eerder spelen hier staan erop. Maar ik nummers die ik al een schof kan lezen en waarvan ik denk van ja, die wil ik graag opnemen. Dus net alle nummers die makers hoeven op CD of op LP te staan natuurlijk. Hè. Dus de makers een selectie. En omdat de CD eens waarom rent qua belangstelling en de LP in de lift zit. En ik zelfs ook eigenlijk meer liefhebber ben van vinyl. En omdat dat uiteindelijk altijd dat weer was het graag woordenste. Dat ik als jongen begon in een bandje te spelen. Dat is eigenlijk wat je dan wil. Je wil eens een keer een LP maken. Alleen doet ik zo 4 weer, maar mij doe weer het al de tijd van de CD's. Ja, dus mijn eerste CD. De tijd Halloween. Ja, mijn eerste album dat waren een CD, dat was Jongersbloed. En met de band waar ik nooit zoveel kom. Ook hel bedoeld. Ja. We hebben wel eens wat. Dat doe ik nog de tijd van de cassettebandjes. Hè?
Ja, we hebben wel dingen uitgebracht op cassettebandje. Die dingen rond bij mij altijd vast. Ja, ik weet net hoe dat weer. Maar er is een cassetteperiode. Ja, hè? ja. Maar de eerste Walkmans, Ja, cassettebandje Ja, erin. ja. Ja. dus dat hebben we wel dingen. En ik wil dingen op vinyl uitgebracht, maar geen volslaan album. Nou ja, dat is toch eigenlijk wel wat je heel graag eens een keer doen willen. Dat is nou dan. Nou is er uiteindelijk van komen, een echte LP, een ouderwetse LP. En wat ik dan dat ik van tevoren net dacht, als liefhebber, als harker, vond ik een LP altijd al mooier als een CD qua beleving. Maar ik het maatje van een LP is oors. Het is een andere beleving. Het is veel intenser, heb ik het idee. Net dat ik. Wel leidt hem dat hoor? Welke details? Nou, net dat een CD minder is of zo, helemaal niet. Maar je gaat bewuster met dingen om. Je maakt je bewuster keuzes. Een LP, dan heb je maar 2 keer 20 minuten. Dus dan. Maar scherper kiezen dus. Ja, dus de kill your darlings, hè, zeiden ze dan. Dus ik hier noem maar een Santje selecteerd. Er moesten 5 uit. Oei. Dus de bleven 12 uur. En dan moet het ook nog een beetje uitkomen qua tijd. Weet je wel? Nou ja, en er was misschien, dit is geen conceptalbum, maar er was wel een bepaald verhaal vertellen. Ik kan me niet voorstellen. Ja, het is toch de A-kant, de B-kant, in hokker volhouden door ik dat. Uptempo, wat rustiger. Ja, en dat is dan neemt het oren besluiten als het een CD-maatje zoekt. Ik denk dat het uiteindelijk het album ten goede komt. Ik vind het een mooi album. Ja. En als die beter was weer, als het geen LP was weer, dat kunnen we nooit meer net zeggen. Maar ik ben blij dat er op LP is. En op CD. We beginnen even noemen van die draaien. De eerste is even de Minkars is, maar ik vind het altijd een lekker up-tempo nummer. Die is te van maken hast. En we beginnen eigenlijk nog even hoe die. Ik wil even weten wat die in die LP-collectie zit. Hè. Nou goed, dan gaan we toch al wat spullen. Ik heb misschien ook wel even een paar keer in Wijnhaar. Van Pieter Wilkers. En straks volle meer nummers van dat nieuwe album, The Lights in the Phoenix. En ik dacht bij mezelf, zo konden wij er in pakken zien wat. Ik maak luidje als ik weer waarom kon die tijd. Het wie Pakers eerste auto in, wat weer bleef. Hij ziet het grutst efter het stuur met een grauwe sigaar in Pakers zien wijn. En op een van een rit al je misselijk en raar in Pakers zien wijn. Broer en ik zitten tussen Beb met mij op een achterbaan. Ze drukt nu haast veel. Uit liest de kaart en zit nog pakken mooi rond. Mijn zusje opschudden, we hier een kwalen komen als het mooi waar wie en het wie snapt. Hier we te rieden en heel lang en die pakken zien. Pakken zien wat. Bebber stond nooit klooien en huid stond nooit fresh up in pakken zien wat. Maar het rutje mocht net iepen, want dan zie je de bot in pakken zien wijn. Met mij de jongste voor een broodje smart. Dus eten, ja zo hoort dus kwaad. Maar we hieren exota voor de hele dag. En we kregen vaak een ijsko, dus we wonen altijd mooi. Het is mooi waar wie en het wie snapt. Hier we te rieden en heel lang die pakken zien. Zongen naar de festjes en we lagen heel wat al in pakken zien wijn. Van hartje flauwe grappen kregen wij maar net genoeg in pakken zien wijn. Om het waardje stap je omdat er in zo'n nodig mast. Even gauw in de bedden, maar uiteindelijk dat is net wat. Maar ik kon het als de skonken even joh.
En lang als pakken en verder maar de dag. Als het mooi waar wie en het is nooit. Hier we de rieden heel lang in pakken zien. Pakken zien, want zien waar. De simmers wie nou lang en Friesland wie in bakken zien waar. Een hele dag lam voor een getierke boskostraan. Rotter en keer, maar wat het mooi had. En ik voelde me vuiligen als een koningsverriekman. Dus pak in auto op een dik als het mooi waar wie en het is nooit. Hier we de ring. Paaks in Wijn van Pieter Wilkens draaien we dit al even van Noordwien. Light Live. Welke titel trekt maar jou borst? In ieder geval zit ik ien op ien. Wat je hoort praat ik in deze eerste aflevering van mijn Pieter Wilkens het komende uren. En we hadden natuurlijk voornamelijk oer zien naar je album De Lights in the Phoenix. Maar ik ga me vragen om wat materiaal mee te nemen. Dus we draaien nog iets van een Ierse artiest, Pieter, is het? Davy Spillane, Ja. dat is een Ierse Uilleanpipe-speler. Ik hoor hem net, maar er gaat een wereld van hier. Dat was hartstikke mooi. En ik ben heel benieuwd wat best wel eens vaker in het Boedland West is. Daar geef ik nog wel hoe praten. Maar even nee, toch het verhaal van de LP even. Want dus hij dat als jongen woek dat eigenlijk al. Ja. Maar had je nog een paar LP's, vrees ik me Ja, af. ik heb mijn LP's nooit voordien. CD's wel of net? Of cassettes, had die ooit verkocht of net? Ja, ik heb... nee, de cassettebandjes die heb ik niet meer. Nee, Nee. ik heb natuurlijk nog wel cassettebandjes. Bijvoorbeeld van repetities van Anke Hel of zo. Oh, dat soort dingen. En die word ik net kwijt. Maar ik heb net meer een cassette. Net collectie dat ik, van nee. Queen en David Bowie. Nee. Ik wil hangen. Maar wat die blond ben, dat weet ik niet meer. Dat weet ik niet. Maar zo die bandjes wat muziek op staat, wat we er maken, of demobandjes van mezelf, ja, die word ik natuurlijk net kwijt. Maar ik ken net meer een cassettedek speler, dus ik ken het net al hartje. Nee. Maar ik ben ook net zo dat ik heel bot in het verliezen zit of zo. Ik wil het net kwijt, maar ik hartje er ook nooit meer naar. Nee, dat is net de snijden een beetje goh, met de oren, cassettes en de cd'tjes. Nee. En de LP's dan? Nou, als je de muziek van mezelf, hè, dat hoef ik net zo nodig te jaren van vroeger. Nee. Maar de LP's wel, ja, zeker. Als brood hebben we net. Nou, Wie is een freak in dat opzicht? nou, ik als jongen hier een baantje bij de bakker, Balensuitel, en het vertjenen eigenlijk best wel goed. En ik koop op een gegeven moment elke week een LP-keepje. Wow. Dus dat deed ik. Ja. Nou, dat weer wel een titel luxe. Want Ja, die weer dingen heel binnen luxe. best duur. Ja, nog trouwens, vind ik. Ja. Even een Emily, hè? Maar, nee, maar ze zijn aardig voor de prijs. Ja, dat is zo. Ja. En, maar ik kocht en ik had het idee dat ik nog een heel soort inhalen moest. Dus de Doors, Jimi Hendrix of de Beatles, de Stones. Dat wie eens krijgt wat van mijn tijd. Maar ik wou al die LP's hebben, dus ik kocht alle LP's van de Beatles, ik kocht alle LP's van de Stones, van de Doors. Maar ik kocht ook een band als Little Feat, vond ik interessante muziek, daar kocht ik ook alles van. En ik heb op een gegeven moment een aardige collectie. Ja, collectie, ja. Die is een verste platenzaak, wist het helft? Nou, ik wil een soort bij de Put natuurlijk. Bij de Put, ja. Legendarisch intussen. Ja. En, maar ik kwam overal wel, ja. Ik wil bij Poort en ik wil bij Van den Akker, maar wel hier in Leeuwarden, ja.
Ja, wij gaan dan naar Amsterdam, naar Concerto. Dat Ja. is voor u het avontuur Ja. daar. Ja, maar dat is Besteedt nog trouwens. een snoepwinkel. Ja. Traaie pan, fjouwer verdiepingen, weet ik veel. Zelfs de kelderlei vol. Ja, ja. Ja. En dan koest ik altijd nog, dan koest hij in een hokje zitten gaan en dan koest je in de man achter de toonbank koest zeggen van, nou, ik wil die LP even luisteren. Ja. Die kant. Ja, En je van luistert die, ook, en van hè? die LP wil ik die kant even aanharken. Ja. En dan koest een stikken wat LP's beluisteren. En dan zeiden ze, nou, deze keepje. Ja. Nou, Bij de put trouwens. En Dat daarna betekent heeft nog. ja. Bij de put hier ze 12 van die harken. ja, 12 van die hakjes. Ja, Ja, ja. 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 Ja, ongelooflijk. hè? Ja, geweldig. Ja. Ze wordt start die Spotify op en dan Ja, komen de ja. eerkes, de raadloze eerkes Ja. in. Ik hoor net zo nodig wel waarom die tijd. Maar dat was wel een hele mooie tijd. De jaren 70, daar hebben wij een opgegroeid. Nou, dat was natuurlijk een geweldige tijd. Ja. En Muzikaal spannend, of net? ja, ik bedoel, qua vernijing en qua creativiteit en zo, het is al je jaren 70. De jaren 60. Daar begon het, zeg maar zeggen, een beetje, maar het is eigenlijk bad in de jaren 70. Ja. Neem nou een David Bowie of zo. Dat is toch fantastisch wat die man maken had in zo'n kwarte periode. Ja. Dat is, Ja, als David Bowie met een Ziggy Stardust. Hè? ja. Maar Wie David Bowie zijn in West inderdaad. Maar toch, ik hel je dun naar je David Bowie bij de put. Wie wordt dat een artiest die ja, prikkelen? natuurlijk. Maar als we David Bowie maken, het is interessant. Ja. Het is, ja, maar ja, zo vinden er natuurlijk wel volle meer artiesten, maar ja, hij is maar ik ben nooit echt een fan geweest van Queen bijvoorbeeld. Maar ik vond het wel heel erg knap altijd wat ze doen. En die oude LP's van Queen, die ben gewoon zo verschrikkelijk goed. Ja, dat vind ik echt rock. Hè? Ja, Lekker rauw ja, ook nog. ja, ja. A Day at the Races, Night at Ja. the Opera. Ja, maar daarvoor. En daarvoor ook nog. Daarvoor ja. al. De Ja, Queen 1, Queen 2 en 3. Killer Queen. Killer Queen. Ja. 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 Sheer Heart Attack. Sheer Heart Sheer Attack. Heart Attack, ja. Haha, ja. Ja, toch een hele goede LP, wist je. Die heb ik wel een soort draait. Maar meer omdat ik het heel erg knap vind, knap maken. Ik weet meer toch wel wat van de doe al. Toch meer van de roots muziek. Dus country, blues, Ierse folk. Is van. Nou ja, en mijn echte grote helden, dat Thin Lizzy bijvoorbeeld. Ah, ja. Of Rory Gallagher. Ja. Ja. Dus ik heb, omdat ik begon mijn versjes te schrijven zelfs, dan juist ik naar oren singer-songwriters, zeg maar zeggen. Nou ja, Johnny Cash natuurlijk. Maar ik in Ierse singer-songwriters, nou ja, Christy Moore is eigenlijk de troubadour van Ierland. Die het zelfs net zo vol als Kreun had. Het vooral een soort coveren. Maar zo ben ik Davy Spillane ingekomen. Ja, correct. Via. Via Christy Moore zit jij er in een band dat heet Moving Hearts. En daar zit Davy Spillane in. En ik vond het nieuwsgierig. En Davy Spillane is ook een man, dat nemen ze dan vraatmuziek. Maar dat soort muziek maken. Dus muziek van verschillende culturele achtergronden combineren. En ik bijvoorbeeld klassiek en blues en jazz en alles terugkomen mixen. Dat die een band als Little Feat eigenlijk ook al. Dat heb ik altijd heel nieuwsgierig gevonden. Is er dan eigenlijk heel analytisch naar je luisteren als een muzikant? Of? Ja, dat ontkom je net om. Nee. Is toch? Hey, Ja, daar deed ik dat, deed ik dit. En dan denk ik van ja, het is dan knap om het klinken te laten als is het heel vanzelfsprekend, Ja. heel natuurlijk, heel, maar het is natuurlijk net zo vanzelfsprekend. Nee. En toch is het mooie muziek, mooie combinaties. En Davy Spillane werkt lekker proto bij La Fleck. Dat is die is van Baskische komaf, maar het is een New Yorker die hem zelf de 5-snarige banjo leerd had. Zo. En die speelt het op
vijfsnarige banjo is eigenlijk bluegrass. No? Maar hij speelt het op die banjo echt van alles. Hij speelt het Bach op vijfsnarige banjo. Ja, dan ben je er wel een. Maar ik ben vlek is zo'n man die experimenteert daarin, in de wraadmuziek. Ja, dat vind ik heel nieuwsgierig. Paul McCandles is ook zo'n man. Kepa Jonkera. Dat is gek. Ik heb natuurlijk singer-songwriters als voorbeeld. Leonard Cohen, Cornelis Vreeswijk. Dus Joni Mitchell vind ik een hele goede singer-songwriter. Gordon Lightfoot, wat volgens mij ook een beetje onderschat. Jij is net zo vol meer van. Nee. Hij is ook al aardig op leeftijd. Ja, nee, maar ik kwam muzikaal. Hè? Ja. Maar hij had, hij in Canada zei ze, want ik heb me wel eens afvragen waarom is hij in Canada zo groot en in de rest van de wereld wordt hij zo staar gewoon wat vergeten. Ja, de Canadezen zei ze, hij vertelt het verhaal van Canada in zijn versjes. Hij is zijn versjes, dat is Canada. Dat is Canada. Ja, dat is denk ik zijn kracht en dat is ook wel knap. Dus ik heb natuurlijk genoeg singer-songwriters als voorbeeld. Maar ik heb nog een heel soort instrumentalisten. Ik ben puur instrumentalisten. En omdat ik dat muzikaal heel erg interessant vind. Ja. Nou ja, dan kun je zomaar een nummer schreeuwen. Het is mooi brekken naar het eerste nummer waar we draaien van de Lights in the Phoenix. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Hoe dat precies zit, dat verhaal vreeg ik aan zichzelf, Pieter. Ja, maar we draaien nog wel. Dit is hem van het Nijalbum, de Lights in the Phoenix. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Ze had haar nocht van dat getrouwde boer. Zo'n vindje dat wat ramt en raast. En het verder komt als gauw en gaast. Het wiel mis van het begin. Ze die voert al haar eigen zin. Ja wie, het is voorbij, het is oer. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Zat haar nocht van dat getrouwde boer. Ze wil geen jonger zonder onderwijs. Die het net verder komt als raad en reis. Ze had het nou heeg in de kop. Het is voor mij een flinke strap. En een is mij te duur. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. De hier en uit door een muzikant leert mij in de steek. En mijn manager levert mij gauw eens een minnestreek. De platenmaatschappij had enkel praatjes verkocht. Maar dat kan ik begrijpen, maar dat ik niet toch. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Zat haar nocht van dat getrouwde boer. Zo'n mansje met een zwalke zaad. Maar net verder komt als boer en baat. Ze wil nou naar een orentaf. Ik geloof niet van ietsen of zo. Dat is toch wel verrekte soer. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Vrienden, ik leuk, die is a volle hand. En verkering met een famke, houd er niet lang staan. Op een dag kwam mijn kattek en net meer thuis. En ik had niet heel eerst van midden en van luus. Mijn gitaar gaat op de solo-tour. Ze had haar nocht van dat getrouwde boer. Van speel je maar zwet en bier. In de feesttenten van Wies of Wier. En jongerikes een keer mooi fleur.
Geet zij weer gauw oer naar mijn eur. Ik hier oer haar neer weer bestuur. Mijn gitaar gaat op de solo tour. Ik dacht alleen, ken ik niet meer uit elkaar. Ik kan spelen wat ik wil, neer te krijgen, maar een oor. Maar ik ben net om mijn eigen virtuositeit te kan. Net op hand om eruit worden, net in stoppen gaat, net in Wiener. Mijn gitaar gaat op de solo tour. Ze had haar nog van dat getrouwde boer. Van rock'n'roll, mooi Berenburg. En van onderwijs naar Zwijns of Sur. Ik hel je neer de hele zee. Want dan zakkert zij gelijk naar B. Ik merk aan alles, het is oer. Mijn gitaar gaat op de solo tour. Het is uit, het is dingen, het is oer. Mijn gitaar gaat op de solo tour. Ja, prachtig nummer. Mijn gitaar gaat op de solo tour. Komt dus van het nieuwe album van Pieter Wilkens, De Lights in the Phoenix. Wat is dit voor nummer? We gaan even nog invloeden en get een Rory Gallagher en zijn gitaren voorbij komen. Maar is dit ook een artiest die het een beetje hoe zijn artiesten bestaan had? Get de managers, get de bier, het publiek. Nou, alle clichés zeg maar, zitten erin. Is dit een beetje Pieter Wilkens die het op zijn nee, leeft hij dus een beetje waarom shot? Nee, want het is ja. Als je je tekst nooit uitlezen. Nee, eigenlijk niet. Dat moet ik niet. Een graf ik net uitlezen. De meest weigeren. Maar dit is zoals het versje, daar komt het waai. Ik vind het muzikaal wel een mooi nummer. Het is een mooi akkoordenschema en het wargeltje erin, dat vind ik hartstikke grappig. En, dus het is een mooi stukje muziek, zeg maar zeggen. Ja. En dan vind ik het heel grappig om dan daar een tekst op te maken, wat in wijze nergens op slaat. En die tekst, dat komt uit, dat is muzikanten onder elkaar humor. Het is een beetje van, hou maar op, je wordt niks. Ik ga het lang zien. Ja, ten opzichte wijst je. Nee. Maar we komen toch niet verder. Nee, we komen niet verder als baat en boeren. Dat is ook wel een beetje wier, maar het is ook wel grappig, wist je wel. En relativerend. Relativerend. Ja. Dus er is net een manager die mij een vieze streeklever had, of een muzikant die mij in een steek laten had of zo. Maar dat wordt wel vaak zijn, no? Dat is wel het cliché. Een rock'n'roll cliché. Ja, precies. Ja. En dus, de seks, drugs en rock'n'roll en de managers die personometrie en noem het maar op. Ja. Conflicten, ruzie in de bus. Ja. Maar het had ook wat. We stonden speel je in de feesttenten tussen zwart en bier in een of ander gat ergens in the middle of nowhere. Ja. Vind je dat nog steeds leuk? Ja, dat vind ik nog. Ik ben al eens begonnen. Dat ik begon sophisticated optredens. Hè? Dat is keurig, netjes, iedereen zitten. Mooie liedje tjerkjes. Ja, maar die biertent vind ik nog steeds oké? Ja. Wat vooral mooi is de afwisseling. Dus de ene dag heeft in de grote zaal van de Harmonisten of de Lawaai, een mooi programma. En de andere dag spelen ze in een heel iets kroegje en er is net mens die het in die geïnteresseerd is. Bij wijze van spreken, ze stemmen er erg naar die taal. Dat is haast op het schouder tikken, maar wil je me hier even opdraaien? Vind je me slim als ik er heen speel? Je had je hem praten. Nou ja,
dat relativeert voor het ook wel. Dus het is voor we met 2 voeten op de grond. En maar ik heb ook wel eens een optreden in een kroeg dat mensen echt wel hartje willen of dat donsje willen of feest willen. Maar dat directe contact was het hart in de kroeg, dat vind ik mooi. Het is ook nooit hetzelfde. Het is altijd weer oors. Maar toen is het nog altijd wel hard, dus, want er mag ook een zekere incasseringsvermogen van hebben. Dat er stel, ja, maar drop zo niet bar ja, heen. Maar dat Hey Pieter, jongen, domme knoopjes zijn weer. Dan denk je, gaan we weer. Dit hak jij er niet. Ja, maar ik vind... Is de humor nog steeds ja, dat vind ik nog steeds... Ik vind het alle keer dat ik dan naar huis rijd... Knoopjes! Daar ben altijd wat dingen dat ik denk van ja, dat is toch... Mijn hemel. Ja, maar wel... Maar dan had je een glimlach op die gezicht? Ja. Nee, maar Sabisa. Ik wil vragen om daar te spelen en daar wil ik van betalen. Ik doe niks liever als dat. Ik doe niks liever als spelen. En als er op dat moment even net volle aandacht van mij is, of van mijn muziek, nou oké, dan speel ik van mezelf. Verstaan? En dat komt wel weer. Dat komt wel weer. Maar ik heb ook muzikanten zien die daarop ook knappen op een gegeven moment. Zo van, nou ben ik 30 jaar onderwijs, je neemt me nog net serieus. Dat gevoel dan, hè? Dus. Maar waarom zullen we dat serieus nemen? Nee, ik neem mezelf ook niet serieus. Nee, maar het is... Had je dat geleerd of is dat altijd al een karaktertrek van die West? Dus dat relativeren is voor diezelf. Ja, nou, het is natuurlijk ook wel zo. Er heeft natuurlijk ook wel eens een keer een optreden. Het idee heeft van ja, ik werk hier dan nou wel behoorlijk in het zwet en ik doe verschrikkelijk mijn best en er gebeurt niks. Ja, jammer. Ja. Dan is dat zo. En daar baal je dan misschien wel een beetje van, maar dat gaat al vrij gauw wel weer oer. Ja. Is het echt toen jonger wist? Ja, nee, dat vind ik dat eens helemaal net. Nee, maar ik vond het alleen nog wel mooi dat ik vond het al mooi dat ik spelen kon. Ja, wist was de wierst. Ja, en verder hier ik net het idee van... elke hoeft mij net goed te vinden of leuk te vinden. Nee, dat snap ik wel dat net elke dat vindt. Nee. Dat doet ik net. Alleen nog... ik ben begonnen, zeg maar, in de kroeg, onversterkt, met een akoestische gitaar. Dat doe ik nog. En doe ik nog heel lang niet bekend. Dus, en ik hier net volle repertoire. Ik heb mijn eigen versjes in het Friesk. Dit gaan mijn schoen. Ik moest dan wel eens een bekend versje even spelen wat ik net kon. Om even wat contact te krijgen, even wat los te krijgen. Nou, dat bezocht ik dan maar. Maar ik wie ik helemaal niet goed in covers. Maar dan... Dat publiek wat daar weer moest het op dat moment met mij doen. En ik moest het op dat moment met dat publiek doen. En vaak ging dat best wel goed. En die uitdaging en die wisselwerking, en dat vond ik altijd heel aardig. En het ging net om mij of dat ik een succesvolle jongen ben. Nee, het ging erom dat je mogelijk een leuke jongen bent. Zo heb ik er eigenlijk altijd in zitten. En pas later, dus zeg maar na mijn eerste CD, dus Jongensbloed, of in die periode, toen was ik wat ambitieuzer. Zo van, nou, dat wil ik wel eens proberen, dat wil ik wel eens proberen, ik wil dat wel eens serieus aanpakken. En toen ben ik er echt van gaan. Van, nou ja, ik wil zien dat ik... Toen dacht ik nog niet in zo van ik wil er een bestaan uithalen, maar wel van ik wil er wel uithalen nou wat er van mij dan uit te halen is. Dus wat met mensen doen wat dat betreft. Ja. Maar het mensen een rijtje om het. Ja, de mat niks. Maar het is wel mooi. Het probeer eens maar. Ja, maar het is wel mooi dat mensen wat mooi een bepaald nummer hebben of zo. Van nou ja, dat rekt het mij, of dat vind ik heel erg grappig, of ja, dat is heel erg leuk. Dat is wat maken haast, wat een oorlijk, wat onhaat, zeg maar zeggen. Nou ja, het doet mij voor het denken aan een gezamenlijke ervaring die wij gewoon hebben in Litouwen. Heel lang alleen. Ja. We waren oud, Pieter, maar we hebben een soort culturele uitwisselingsreis. Ja. Nee, Litouwen, toen had je veel nieuws in een hele mooie concertzaal, klassieke concertzaal, die is te spelen.
En daarin weet ik nog, toevallig stik nog bij die even te praten, komt er een famke, een Litouwse jonge dame bij die. Ja. En die werd totaal onder de indruk van die muziek. Wist het nog? Ja, dat weer ik... En die kwam bij een ketting, jongen. Die had als cadeautje. Ja. Ja, de Litouwen weer doorkrijgt vrij van de Russen, zeg maar zo. Ja, de koolgaten zit letterlijk nog in het hotel. Ja. En dus ik denk dat in Litouwen alles wat uit het westen kwam, weer natuurlijk fantastisch. Wij kwamen uit Nederland, nou, dat weer dus ik denk dat ze misschien ook dachten dat ik in het Nederlands zong. Maar dan is juist maar weer dat de taal in die zin net, je hoeft net alles te verstaan. Hè? Nee, wat ze verstaan, dat net. Nee, maar het dier gaat toch wat op een of andere manier. En ik misschien mooi dat wij uit het westen kwamen en mooi het feit dat we daar winnen en dat zij zitten nog in die. Ja, in die sfeer van we zijn vrij van Rusland of zoiets. Dat zijn al die dingen die misschien mooi spelen. Ja. Maar wel een heel mooi gebaar. Heel mooi gebaar. Dus, want ik geloof ook dat ze het meenden. Ja. En dat kettingje, dat heb ik natuurlijk... Als bewaren. Ja, de vraag is toch haar nog... ze kon het net verstaan, de tekst net, maar waarom het haar dan zo rekken? Nou, en dus zij dat ze het net verstaan kon, maar ze kon het wel vielen. Nou, en dat is het. Het doet je wat of het doet je niks. En wat dat precies is, ja, dat is net altijd te omschrijven. Misschien heb ik gehoord dat we het net definiëren kunnen. Ja, nee, maar we hebben het krijgt doorheen, die instrumentalisten en die instrumentale muziek. Dat is puur de muziek. Dan heeft helemaal geen tekst. Ja, je vindt het mooi of niet. Het rekt je of je trekt. Ja. Ik ken bijvoorbeeld alleen een viool. Als die heel mooi speelt. Ja, dan heeft hij helemaal geen tekst. Maar dat kan ontzettend ontroeren. Je had het echt van, want daar kunnen we mooi naar hinnen praten. Davy Spillane, is dat een man die echt rekkert als het opzest? Had je hem ooit live zien trouwens? Ja. Hoe stierst u dan in het publiek? Ja, dan ben ik echt aan het genieten. Dan zit ik echt, maar ik ben vooral aan het luisteren dan. En wil ik net het meisje met praten. Ik kom van de muziek. Ja. Zie je dan nemen ze dat in een bubbel zitten? Ja. Maar hij ken ik heel erg gevoelig spelen, maar ik vind hem vooral een virtuoos. Hij is heel erg technisch heel knap wat hij doet. Ja, hij speelt... Dan is hij eigenlijk dat famke wel voorstellen dus. Dat is mijn vol bewondering. Met een moelie heeft steeds van... Wat hij er zelf ook mee bedoelt. Hoe hij het betocht had. Doet er net daar. Ik ben hier nou, ik Gerrit. En ik ben onder indruk. Ja. Dat idee. Ja. Nou, dat famke dat bij mij zit. Dan is dat wel bijzonder. Huh? We beginnen nog een draai van diezelfde Davy Spillane en Atlantic Bridge.
Atlantic Bridge van Davy Spillane. Met al je muzikanten erbij. Pieter, want hier is het super onder de platen leven hoor. Je doet ook nogal wat mensen om mij die het nou een aardige cv ha. Heerlijk het Ja, zeker. Nou ja, Bela Fleck speelt hier op mooi. Die speelt de vijfsnarige banjo. En Albert Lee. De blues. Bluesman, hè? Hij lijkt de Chicago blues, ne? Ja. Ja. Hoe vindt elkaar dat wel? Ja, maar hij neemt het album heet ik Atlantic Bridge. Op dit album spelen die al heel mooi. En dan combineert hij dus Ierse folk met Amerikaanse roots muziek. Dus blues, country. Ja, dat is een hele aardige combinatie natuurlijk. Ja. Dus ik muzikanten daarbij, ja. Albert Lee, ja, die spelen door allemaal in even mee. Ja. Die is overal sessiemuzikant. Ja, wel hele goeie wat dat onbelangrijk. Hoe lust het? Ja, ik wil begint al even nog een beetje analytisch misschien, maar jij we dit op een volgende plaat nog eens weer rond of net? Hoe zit dat met die? Want nou, ik vind dit soort muziek heb ik altijd heel nieuwsgierig gevonden. En dus het combineren van dingen die net van de hand is. Bijvoorbeeld wat Paul Simon dingen heeft, mooi Graceland, zijn album. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Hè? Dat die Afrikaanse muziek erin verwerkt. Ben zijn versjes. Maar zo is het zelf nog wel eens de waarbol? Ja, dat lijkt het me geweldig. Pieter Wilkens echt op een oren wiezen dus? Nou, als je de muzikanten, wat ik nou altijd maar werk, die kunnen daar ook gerust bij wijzen. Nou, Richard, Willow, Ietsen en Hans. Maar daarbij kan dan ook wel muzikanten die ik bewonderen bij misschien. Ja, ik weet dat als ze mooi bijspelen willen. Maar is er wel eens een poging dwaan willen om nou, had ik bijvoorbeeld Davy Spillane iets meer richting vrolijkmuziek te gaan? Ja. Nou, zo Davy Spillane. Hoe is die mailen dwaren? Even een simpele vraag. Dat zou ik net dwaren, nee. Nee. Maar bijvoorbeeld een mailtje, dat zou een man wezen. Of een KP Jonkera. Ja. Of een Bela Fleck. Zo leef ik al hier nog. Het kan ook nog, Pieter. Het kan ook nog. Ja, ik kan niet meer doorpraten. Bijvoorbeeld Fela Kuti, die leeft het niet meer. Dus dat kan niet meer. Maar daar ben het ook nog. Paul McCandless, weet ik niet eens dat hij nog leeft. Maar die is al aardig op leeftijd. Maar dat is ook een grote naam in de muziek. En toch, regelmatig wel verhaal. Ik bedoel, hier uit Nederland, de beginnende band, of misschien beginner, maar bijvoorbeeld, en die mailen dan een producer of een muzikant, ergens in Amerika, en soms krijg je dan een leuk mailtje waarom nou, je stuur de partij maar op, ik speel het hier wel even in. maar ja, die techniek wordt wel heel te tagonkel. Dat internet is wel heel... Dat is wel mooi. Ja. Maar ja... Dat is die zelf nog net waan, dus. Nee, het hoeft net beslist, dus wel. En het hoeft ook geen grote naam te wezen, dat het maar goede muzikanten zijn. Of interessante muzikanten. En die zijn overal. Er zijn in Nederland ook genoeg muzikanten. Mijn oren etnische achtergrond, maar die een apart instrument bespelen, was heel goed broeken kunnen zo staan in zo'n project. Maar goed, maar de naam die we nog nemen, dat is wel de ultieme droom wijzen dus. Ja, maar ik ging net vanuit dat slaagt. En dat zal niet gebeuren. Ja, nou ja, maar bijvoorbeeld er heeft ook wel eens van die fantasie. En bijvoorbeeld een Brian Eno. Ja. Lijkt het me geweldig om met die man te werken een keer. Mooi samen een album te maken. Maar ja, dat is natuurlijk gewoon... Nee, maar de fantasie er wel dus. Ja, tuurlijk. Die Brian Eno, ja, daar neemt ik even niet, hè? Nou ja. Die zak volle klassieke platen in de popmuziek had hij... Dat is gewoon een top-producer, maar dat is een... Maar die geeft wel heel fier in zijn productieschap. Ja, hè? Dat was dan een bon was, heb ik het idee. Ja, maar dat is heel interessant en de kist van een heel soort van leren. Dus en dat proces lijkt me heel erg interessant om dat mooi te maken. Is Harry Zwerver in dat opzicht de verste producer van is hij een echte producer van die platen? Ja, het echte producework... Ik had het idee dat je zelf echt heel productiekeuzes maakt. Ja, dat doen we te jaren natuurlijk, maar dat doen we eigenlijk maar koor. Wat een echte producer, die doet ik de knip mini noemen. Dat kost mij een idee. Dat doet Harry ja, maar dat wordt niet hard dan net. Ja. Kist dat wat hard? Ja, tuurlijk. Ja? Tuurlijk. Nou ja, het bent even heel flauw cliché, maar het bent toch niet kindjes. Ja, maar daar mag je wel voor je staan. Maar dat mag ik kennen. Ja, maar dat noemen ze daar toch beter worden. Ja.
ja. Ik neem eerst gewoon met de gitaar, heel simpel, het nummer op, hè, de zang, gitaar. Zo maak ik demo's en dat stuur ik naar de muzikanten, stuur ik naar Harry. En dan beginnen ze al gauw commentaar te leveren van, nou, dat zoek ik uit helje, of dat zoek ik wat langer maatje. Of, dat doe ik met die muzikanten, zeg maar. Ja. Ik heb bijvoorbeeld een nummer, daar zit dan een modulatie in. En dan zei het Harry van, ja, maar dat gaan we niet doen. Op dat moment gaan we geen modulatie doen. Hè? Maar dat is wel het idee dus dan. Ja. En dan heeft het... Is er wat te mokken? Nee. En dan spelen we gewoon op repetitie. Dan spelen we het nummer gewoon. Maar de modulatie of... Ja, overtuig mij maar. En zonder. En dan juist het verschil. En toen dacht ik ook van, ja, die modulatie die is net nodig. Dus dom maar net. En dat soort dingen. Doe kies je in Noorden lezen, hè? Jawel, een beetje. Beetje, ja. En qua akkoorden, ben je daar heel betoefd in, of niet? Nee, ik wil net de beperking van kennis hebben. Nee, want daar heb ik even net aan. We hadden nog muzikanten. Maar toen had ik een echte muzikanten in die band. Dat klinkt wat raar voor een boetesteender. Maar je hebt mensen die het uitvieren. En je hebt mensen die het echt komen met schema's en akkoorden. En wat wel en wat net kan. Had vaak wel dat soort discussies. Dus ik met die muzikanten. Het is mooi was het woord. Maar dit ken eigenlijk helemaal net. Of zei iets. Maar... Ja, maar alles ken. Ja. En... Ik heb nooit muziekles gehad of zo. Ik heb geen muzikale opleiding. En dat wil ik zo horen. Als ik een versje schreeuw, dan broek ik vrij simpele akkoorden. Ik denk net in D sus 4 of F majeur 6 of wat ik. Dat bestaat voor mij niet. Nee. Een F is voor mij een F en een D is voor mij een D. Weet je wel? Ja. En dan heeft natuurlijk wel majeur en mineur. Maar hele volle... Ja, ik gebruik wel vaak size akkoorden. Omdat ik vind dat die mooi klinken. Okay. Dus een mineur size akkoord vind ik altijd wel een mooi akkoord. Dat klinkt mooi. Weet je? Maar dan kan het best wezen dat een muzikant zegt van ja, maar dat broek staat akkoord daar, maar ik kies beter dat broeken. Ja. Of ik heb bijvoorbeeld bij de Seemansballade hier dan aan het eind van het akkoordenschema, wat heel dit herhalen wordt, aan het eind van dat rondje, herhaal ik dan geloof G, A mineur. Nee, G, E mineur, A mineur. En dan zou het iets van, het is beter, die E mineur moest een echte E van maken, dus een E majeur. Ja. En die broek dan als laatste en die daarvoor, dan maak je het van de A mineur maak je een F majeur 7 akkoord. Oh, nou... En dat snapt dan, hè? Jawel. Ja. Dus dan speel ik dat. En dan jaar ik het verschil. En dan jaar ik wat hij bedoelt. Ja. Ja, want iets zou dan krijg je een volle harmonischer en een volle melodischer afsluiting van dat coupletje. Ja. Wat beter eigenlijk bij de tekst past. Ja, en hij had volkomen gelijk. Ja. En dus, ja, en dat nummer wordt dat ook beter. Hans, daar hier geen modulaties in dat nummer. En Hans die zei van, die is de metalen stikken, maar eigenlijk in Noorden toonsoort spelen. En dan krijg je daar een soort van break. En dat is, ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. En dan moeten we nog wel even stoeien van welke akkoorden dan en welke toonsoort dan. En uiteindelijk ben we daar uitkomen, hebben we dat bedacht. En toen gingen we eigenlijk vanuit het allereerste begin, Harry en ik beide, van dat met een blaasinstrument met een solo spelen. Geen gitaar, solo.
Er moet een beugel was of zoiets. Nou, en dan vraag ik Hubert Heringa van was dat inspelen. En dan komt Hubert ook weer met een idee en die zei van ja, maar een mondharmonica kan misschien ook wel. Ja. Dus hij speelt de beugelpartij en hij speelt een mondharmonica partij en alle twee waren geweldig. En uiteindelijk hebben we toch gekozen voor die beugel, dat weet ik het eerste idee. Ja. Maar goed, zo ben je moet sparen. Zo ben je maar koor. Goos wat in de groep, dit is wat jaren. Ja. Ik kom met het versje, daar koren, de tekst, de melodielijn. Maar dan begint het pas eigenlijk. En, dan, en het ene versje haast, dat vinden we dan maar elkaar haast heel iets. Dat past het beste bij het nummer. En het oornummer zei ze van ja, daar moet een Hermond-orgel in, daar moet een blazensectie in. Ja, en ja, dus muilkoor dorst het eigenlijk. Ja, dat kist het net alleen nog. Dat is logisch. En had ik een album maatje zo met alleen gitaar en zang. Dat is een echte troubadours album. Wil ik nog wel eens een keer doen. Dan nog is er een producer nodig en misschien wel meerdere mensen in de studio nodig die te coachen of die zeggen van oh dat is beter zo doen of beter zo doen. Net helemaal of de box probeer je dat eens. Want dat is alleen maar goed. Ja. Maar het is het leukste om het echt maar koor te doen. Ik heb daar. Dat op zich best wel een teamspeler dus. Ja, ik haal je daar meer voldoening uit. Het is wel mijn naam staat erop. Het is wel mijn album, maar het is uw album natuurlijk. Want ik denk ook dat mensen die erop mooi spelen, het ook mooi vinden dat ze er mooi werken gaan. Ook Grutskop, ja. Ja, we hebben, en bijvoorbeeld ook die livestream die we dienen hebben als bandje Malkoor. Ja, ik denk dat we er al hier wel op waarom zeggen als van, we hebben wat moois dienen. Voilà. En dat is eigenlijk misschien wel het allerbelangrijkste. Tekst mag nooit uitlezen, zei dus correct. Dus ik heb net vregen werd het volgende nummer hoe gaat. Wat vuust van de Leidende Phoenix. Nou ga ik de en ik kom nooit meer weer op. Er is maar één die het hier het werk doet. Ja, het is Alieke Kroon. En ik kan het nooit te scoren doen. Ik heb me nog van ding gebrom. Ik rijd er enkel ten min humeur door. Ik kijk wel naar wat andersom. Ik hoef geen complimentjes en ik hoef niet meer geld. Maar ik word staren aan van die niet goed en niet alleen maar zeurt en schel. Ik wil met fatsoen mijn werk doen, hoe vaak heb die dat verteld. En ik ben klaar met die dreide mensjes, het is me die armoedig stel. Wat wust, wat zuust. Wat niet goed is, is niet juist. Ik kan die missen als een pust. Er valt niks meer te zeggen. De dagen binnen tel. Ik vond die altijd al half wiezen, maar ja, een put is nou een keer een put. Nou maak ik mij hier niet langer moe, dat het helemaal geen nut. En ja, nou moest het maar mooi zelf doen, of een ander als de kop van je. Nou heeft niks met mijn adviezen, denk ik zal die zeggen, ik ben fut. Wat vust, wat zust, en wat niet goed is niet juist. Ik kan die missen als een pust, haast mij daar haast in lust. Maar ik ben echt zo verrust, onze paarden worden nooit meer krust. En moesten dus met mijn vust, ik maak zo een grote knust. En dan hoor ik alleen nog dingen geflust. Er valt niks meer uit te leggen, er is niks meer dat ik moet. Wat vust, wat zust, wat niet goed is niet juist. Ik kan die missen als een pust, er valt niks meer uit te leggen. Voor mijn woorden blijft nou stom, er valt niks meer te zeggen. Dan zie je mij nooit meer waarom. Ja, ik ga nou de. En kijk wel nou wat andersom. Die blazen al, Pieter. Heerlijk. Ja, te gek, ja. Ik kan me voorstellen, staan ik in de studio eerst.
Ja, dan... In de control room neem ik aan dat daar een pist in de blaas als ze stel gerken. Ja. Nee, maar dat is echt... ik moest door de liedzangpartij nog inzongen. Maar dan juist al in de studio van... Goh, dit knalt, dit is te gek. Bang. Dus dat is gewoon... genieetje gewoon. Ja, en... en als ik dan... want dan, als alles er dan op zit en ik moet dan de liedzang er definitief opzetten... Dan zongt het ook heel... noffelijk. Ja, nou, dus jongens, dan weer met de muziek mee. Dus ik wil weer wonderlijk. Hè? Dan begint hij eigenlijk met die eigen stem, dan komt de muziek bij en vervolgens past hij weer gewoon op de muziek. Ja. Dus, is een soort cirkeltje bijna. Dus, Ja. Dus en zo bleef jij gewoon het bijschaven. Want ik op de demo zong ik het oors als het nou op de plaats staat. Bijvoorbeeld dat online, dat ik steeds maar begin te razen. Ja, het nummer vregen erom. Op dat moment moest eigenlijk het uitrazen. Nou ja, en dat correspondeert ook bij mij die uithaalt van die blazerssectie inderdaad. Maar zou ik het op de demo natuurlijk net dienen. Maar aldoende. Zou groot zijn nummer. Ja. Dit moest in Louters? Ja, want het Louters, dat bloot voor mij een taal dat ik maar heel graag in het Louters schreeuwen. Dan ben ik officieel binnen in jou, toch? Ja. En mijn papa... altijd in Massenbenen, altijd dat ze in die ster horen. Ja, maar mijn papa die praat altijd in Leeuwarden. Die was een echt lief. Dus in een huis praatte ik altijd in Leeuwarden tegen mijn papa. En dat Fries doet van boeten de deur. dat mogen we hier niet hebben. Nee, maar dus mijn praat altijd in Fries. Ja. Dus ik ben... daar had ik wel mee optreden. Ik ben tweetalig opvoeden. Hey? Ja. Dus dat schijnt heel goed te wezen. Ja. Tweetalig. Daar ben je intelligent van. Ja, nou ja. Ja. Maar... Even over de achtertoe die ouders, want mijn mem had wel optreden. Ja. Hoe je dat maar heet, qua muzikaliteit? Ja, nou ja, wie op zich wel een goede muzikant, maar... Wat spelen die? Ja, die vond het al wel prima. Ja. Die heeft totaal geen ambities. Nee. Die spelen echt omdat ze het leuk vonden. Ja. Vond zo'n beide leuk dat ze de muziek ingingen best? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik denk dat die het prachtig vonden. Dus van mem weet ik zeker dat ze... die ga ik zelf nog mij maken. Dat vonden ze fantastisch. Hè? Ja, die is hartstikke grutsk. Ja. Maar die het hobo spelen. Klassiek. En later spelen er... maar hij speelde klarinet. Hij speelde wel in van die Tiroler orkestjes. Van die hoe noemt dat? Van die kapeltjes. Dat is vroeger dan wel maar carnaval en dan een blaaskapeltje. Daar zitten dan vaak... maar later zit er ook in Jelle Buisings Big Band. Er spelen er baritonsax. Maar goed muzikaal nest dus. Ja. En weer bij ons dus altijd muziek... is mij hier een vrij brede muzikale interesse. Dus ja, dat krijgt wel mooi. Ja. Liefwaders, prachtig. Oh ja, en het is hard die praten, dus altijd die dit zeker kennen. Nou, ik ga door de deur. Ja. Dat kan maar in één taal, dat is het Louters. Dus daar wil ik nog eens wat mee doen, wist wel. En dat wat wust, wat zus, daar wil ik nog eens wat mee doen. Nou, en ik heb bezocht, maar dit versje, alles wat typisch aan het Stads-Fries is, aan het Louters, daarin te verwerken. En dan ook nog probeer je toch in een min of meer perfect riemschema, weet je wel. Net het makkelijkste riemschema. En dat is dan een soort van uitdaging. En daar ging dan maar aan het klooien. En de kunst is dan, het moet klinken, als het clear is, met klinkers is het helemaal niet gekunsteld of zo. Het moet heel natuurlijk al hier klinken. Het moet zo makkelijk mogelijk klinken. Ja. Die wezen het gek gewoon muziek. Hoe makkelijker. Want iedereen denkt dat ken ik, dan gaat het goed in. Zo? Ja. Maar dat is volgens mij het moeilijkste wat er is. Het makkelijk klinken te leren. Ja, het is vaak een heel eenvoudig versje, of een versje wat heel eenvoudig klinkt. Wat prettig in gehoor luidt, een tekst die je samen is, jongen, om dat te bedenken. Is net altijd samen. Dat is. Soms kan dat een heel proces wezen.
Soms heeft ik een versje dat heeft samen kleren, maar soms kan het ook tijden door. Voor dat hast was denk van ja, nou is het goed. Ja, ik Of zeg, goed genoeg. heel grappig. Snow Patrol is een fantastische band uit Schotland. Die vertelde laatst een keer een live concert op. En die zijn met mijn album bezig. Dat hadden 4 op de plank liggen. Maar dat het niet een noemer kon ze net. Dat woon net. Ja. En, maar dat is muzikant eigen, denk ik wel. Ja, maar ik denk dat het heel goed is. Dat is dan die tijd ik neemst van het is nog net klaar. Nee. Dus het is er nog. En daarmee weer hun album net helemaal. Dus live het leven. Ja. Ja, wonderlijk, hè? Maar dat gevoel herkent wel dus. Oh ja, zeker. Want op dit album, The Lights in the Phoenix, het titelnummer. Dat is ook zo'n nummer waar ik heel lang mee bezig geweest ben. De coupletten hier op een gegeven moment wel. Het is eigenlijk een soort wraakballade, een revenge ballad is het. En zo'n soort nummer wil ik altijd nog eens een keer maatje. En op een gegeven moment heb ik die coupletten wel klaar. Maar het weer net genoeg. Er moest nog wat bij. Dus er moest eigenlijk een soort van refrein bij. En dat moest dan een contrast wezen met die coupletten. En toen lees ik op een gegeven moment ergens als je hout verbranden, dan bloot er niks van over. Ja, Jiske. Als je een steen in het vuur gooit, dan wordt het alleen maar meer steen. Wordt alleen maar harder. Maar goud, dat wordt alleen maar zuiverder. Ik denk, dat is een mooie metafoor. Dat is een prachtige metafoor. Ja, prachtig. En dat past heel mooi bij dat vuur van die Phoenix. Hij komt uit het vuur en hij is nog meer goud dan er alweer. En dan in het versje is hij nog geen goud, want hij heeft nog de volle wraakgevoelens. Maar hij is op waai daarheen. Dus hij raast er uit van, ik ben de overwinnaar. Hoe de Lights in de Phoenix sprutsen. En dat is een beetje het laatste wat ik nou van die witte wil. Maar het album zit een beetje centraal in deze aflevering van Noorderwind. De vakkant ziet er prachtig uit. Waar het maken? Is het een schildering? Is het een tekening? Wat is het eigenlijk? Nou, Else Boeken mag ik vragen, want ik word er echt wat moois van gemaakt. Ze moest een kunstwerkje worden. Ja. Die foto op de achterkant is maakt terug Saskia Wagenvoort. Dus die foto die hier al. Ja. En toen heb ik ook voor Saskia zijn van, nou ja, dit zo'n hele mooie LP-hoes wijze kennen. Ja. Mag ik hem daar wel verbroeken? Ja, natuurlijk. En voor de mensen die het natuurlijk nog net zien hebben, misschien wiet besgroend en een mooie witte gitaar en dus een soort blik. Dus je was ergens in de richting Zeediek of zo, heb ik het idee. Ja. Maar dus die foto van Saskia, dat is Saskia haar werk. Zij bewerkt foto's. En daar maken ze dan weer een foto van en dat is haar kunst. Ja. En dit wie in het ramt van een project. En dus ik zei van, nou ja, als ik een nieuw album maakte, wil ik hem graag voor de Hoesbroeken, maar dat wel. Nou, natuurlijk mocht dat. En, maar om mezelf nou op een vakkant van een LP-hoes, dat kom ik nou ook weer met de vier. Dus ik denk dan doe ik dat op de achterkant. Ja. En dan vraag ik Else Boekema, want die had ook de CD-hoes voor mij maken voor de Verenigde Hollander. Dat is ook een fantastisch mooie CD-hoes geworden. Met een boekje erin, met alle teksten. En dat had Else heel mooi maken. Dus ik denk, ik vraag Else om de LP-hoes te ontwerpen. En daar heb ik wel zelfs wel een idee bij. Hier is dit zaal in de Holland? Ja. Alleen nog, zij maakt het dan aan. Zij komt mooi. Het is opbouwd uit al die stukjes. Dat kist, omdat dit is de CD-hoes en dan kist het net zo heel erg duidelijk zijn. Maar in het grut, als ik op de LP, dan kist het beter zijn. Maar dit is opbouwd uit al die lietse stukjes. Oké. Als je die letters. Even plat zijn, we zijn een heel gekleurde foto te zien. Het lijkt me dat erop stijgt. Haast, ja. Mooi, heel mooie, wat reerachtige kleuren. Geel zitten we terug in. Hè? Ja, die kleuren komen dan weer in mooi. Dus, en als de LP omdraait, dan staan alle teksten erin. Ja. Nou, mooi man. En, en natuurlijk het cd'tje zelfs. Huh? Ja, het zit er prachtig. De vakkant van de LP en cd komt er waarom op de skief zelf.
Ik vind het mooi. Qua vestjes ziet er prachtig uit, Pieter. En de plaat is je verhaal, hebben we wel in. Altijd te kwart. Kinderen wel langer Ja. met die trop praten, maar dat horen we bij deel 12 dan van die te goeren. We zien wel even wat er verder nog voor komt. Dus is er weer wat aan wel in wollen en gaan en... Nou ja, we gaan de goede kant weer op. Ja. Dus ik denk dat we van zomer wel weer hier en daar wat spelen kunnen. En ik neem aan dat eind van het jaar, september, oktober, dat we dan dat alles er weer normaal is. Ja, want gisteren qua promotie nog iets organiseren? Qua bijvoorbeeld een tour of zo wat heen? Of is het gewoon de agenda's die op show wel wegkomen? Voorlopig dat laatste. Ja. Maar het valt net... Het valt net aan om nog wat te organiseren. We wisten net wanneer het kan. Nee. Dat weten we nog heel tijd net. En het kan ik best wijzen dat... Als je een tour kan organiseren is, dan is toch de Lietse Zalen en het theater zien maar. Ja, het kan best wijzen dat die al vol zitten. Ja. Want er is een heel soort opscout, maar er kom ik bij nieuwe dingen bij. Dus ja, dat wordt heel lastig, denk ik. Plaat is uit. En daar gaat het om. De Leids in de Phoenix. Pieter, dank je wel voor die komst. Bedankt voor dit mooie lange peteer. Dit album. En ik kan je vragen van, welke zin was laatste draai? Toen kwam ze toen met een bon van goud. Zit daar een bijzonder verhaal bij of is het gewoon een mooi nummer? Nou ja, ik vind het wel een mooie combinatie, maar die oren twee nummers. Het is wel wat een oornummer, wist je wel. Maar een bon van goud, ja, dat gaat door... relaties, er zijn geen garanties. Dat is aanzien kwart. We gaan te jaren wat aan, maar er zijn geen garanties. En dat mag je net verwachten, dat het altijd goed gaat en dat het altijd... We doen het best en we moeten elkaar maar vertrouwen. Dat is duidelijk. Dank je wel. Wat zo stoot doen als ik daar een ring joeg, een gouden ring die flink glimt. Een duren, een mooie, een nette beteljen, die dag zo kreeg bij die kleine stem. Hou huis lot dan in eigen hand en rijdt je koor niet weer kwijt. Is het een zegel, is het een zegen en is leefde dan voor altijd. Een bon van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op vieren leefde bouw. Of is het een belofte, misschien vals gehopen, symbolisch of voor de schijn. Waar ziek je wij naar, wat willen wij weer en maak het verhaal eens blind. Het kan zomaar wezen dat je na een set witte, waar we niet meer met elkaar. Dan is het al te laat, het is vaak net te sturen, dat kun je net altijd voor. Een bon van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op vieren leefde bouw. Of was er mooi pronkje en stiekem hoop je dat er dan altijd een voor die is. Maar mooi zwier metaal, kies geen leefde keepje, voordat het wist, gaat het mis. Maar ik joeg die de vraag.